Zal de molen geheel uit het Nederlandse landschap verdwijnen? Zo'n prachtige achtkanter? Of de karakteristieke standaardmolen? En zoveel andere typen? De vereniging De Hollandse Molen heeft reeds menig exemplaar voor ondergang behoept. Eén rukje aan de vang en de molen staat stil. De molenaar draait de kap op de wind. Een enkel trekje en het mechanisme is weer op gang. De Zaandam werkt nog de held Jozua, een paltrokmolen van 1719. Prachtig is deze houtzaagmolen gebouwd. Het hele gevaarte kan op de wind worden gezet door het in zijn geheel op zijn voetstuk te doen draaien. Er staat een volwerkswind, maar de zuidwester is wat vlagerig en daarom heeft de mulder de zeilen gezwicht. Hetgeen in vaktermen wordt aangeduid met twee in de middelst. Een belangrijke verbetering is de toepassing van het stroomlijnprincipe bij de wieken, waardoor aanmerkelijk betere resultaten bereikt worden. Er ontstaat minder werveling, een enorme besparing van energie. Bij een slap, halfwerkswindje kan een bedrijf reeds draaien. De kap draait mee, zodat het gezicht van de molen de rouwstoet van zijn baas tot aan het kerkhof volgt. Hij heeft het begrepen. De mulder geeft de boodschap door. De molenaars van een streek hebben onderlinge afspraken. Voor elke boodschap wordt het zeil op een bepaalde wijze in zwichtstand gezet. Zo ontstaat een molentaal die plaatselijk mag verschillen, maar die voor de ingewijden duidelijk is. Zo gaat de boodschap van wiek tot wiek. Maar de waarschuwingsseinen en de boodschappendienst, de wiekstanden bij geboorte en dood, bij stormdreiging, jubileum of bruiloft, dit alles is slechts bijzaak. De molen is een ding dat eerst leeft als het werken kan. Geen vreugde zo groot als wanneer zijn gezicht in de wind wordt gedraaid en de mulder roept, los de vang. Er is één gebied in Nederland waar een kleine 20 met grote zorg in goede staat gehouden molens nog geregeld gekruid worden. Dat wil zeggen naar de wind gekeerd. Dat gebied is de Alblasserwaard en de plaats heet Kinderdijk. Genoemd naar de dijk waar volgens de legende na de Sint-Elisabethsvloed in 1421 een wieg met een huilende baby en een miauwende poes aanspoelde.